Wij krijgen het warm van een lekkere kop chocolade. En van een muts. En van een sjaal. En van handschoenen. En van bewegen, schaatsen. Schaatsen, want we gaan zo schaatsen. Oh, hoi! Ik krijg het heel warm van hem. En ik krijg het heel warm van haar. Maar zij wel niet in beeld eigenlijk. Ja, jawel, kom even in beeld. Kom even in beeld. Ja, ik krijg het warm van haar. Nou, Tokio wol. Wow, moeilijk. Ja, lekker bezig hier, lekker bezig hier. Wacht even, we gaan er even iets intiemers van maken, want mensen staan een beetje...